Aardige Danny van Vlog. Zo! Zijn het af, man? Aardige Danny. Beschrijf dat dit. Aardige Danny, beschrijf. Kanker, jongen. Zit jij nou weer te filmen? Ja, ik heb nog gevaar, hè. Voor kleine aardige Danny poppetjes. Ja, hoor, hè? Ja, en andere figuurtjes uit Kontjesdorp. Want, ja, daar woonden ze dan, hè, zogenaamd, in Kontjesdorp. En dan had je dus aardige Danny zelf, en de Van Jos, en bosboertje Laila. Bosboertje Laila, ik zeg. Nou, slapers. Op 4 mei houden aardige Danny en zijn vriendjes in Kontjesdorp 2 minuten stilte uit respect voor de gevangenen in de Tweede Wereldoorlog. En de hele maand mei op ieder vast aardige Danny beschuit voordoet van bekende Nederlandse verzethelden. Aardige Danny beschuit, voor beschuit. Aardige Danny! Heerlijk beschuit! Aardige Danny! Goeie bed, maar uit! Aardige Danny! Kom maar erin! Aardige Danny! Beschuit bij het aardige Danny beschuit, voor beschuit. Nou, leuk. Er is nog meer in Kontjesdorp. Daarom zet iedereen de kaarten in het huis van Ad Rosenbaum. Wil je meer weten? Surf dan naar www.aardigedannykaarteninhethuisvanadrosenbaum.nl. Aardige Danny beschuit, voor beschuit. Aardige Danny! Trek het af!